Terug van Denemarken, Remco. Jij bent in uiterst hoge vorm, dus wij verwachten heel wat van jou hier. Ja, dat is fijn natuurlijk, maar de vorm van de dag zal ook veel bepalen op dit parcours. Het is een heel lastig parcours, weinig recuperatiemomenten, dus dat ligt me natuurlijk altijd iets beter dan een parcours die volledig vlak is in aanloop en dan een heel explosieve finale. Maar kijk er naar uit. Het is leuk om kort bij huis te koersen en op zo'n parcours dan nog. Dat is echt wel heel plezant. Je kent het parcours van buiten, denk ik, hè? Ja, ik ben komen verkennen en ik heb alles heel goed bekeken, goed aangevoeld. Dus ik denk dat dat wel genoeg zou moeten zijn om mij niet te laten verrassen. Ga je proberen jouw WK-selectie hier te stimuleren, denk ik? Ja, momenteel zit ik nog zonder selectie, dus dat is een van de dagen waarin ik dat ga proberen. Elke koers zal noodzakelijk zijn daarvoor, zowel hier als zaterdag Brussel Classic, als dan de Benelux Tour. En het EK eventueel ook nog. Dat zijn allemaal momenten dat ik moet proberen om een van de twee laatste plekjes te kunnen bemachtigen. Hele sterke ploeg. Wat zijn de andere speerpunten buiten jouzelf? Wow, natuurlijk Julien en Casper. Dat zijn jongens die klassiekers winnen. Dus die hebben nog altijd een streepje voor op mij op een parcours als dit. Dus ik denk dat we gewoon collectief een heel sterke prestatie gaan proberen neer te zetten. En dan zien we wel wat er van komt. Oké, succes. Dank u.